Het sportcomplex van VV Wadi in Verwert is de alronde tijd flink onderhanden naam. Wij waren bezig geweest met een tweede fase van verduurzaming. We waren naar vlierbedekking online, we hebben de spouwmoorden geïsoleerd. We hebben naar dakbedekking dienen met spouw, oftewel isolatiemateriaal natuurlijk. We hebben airco's geplaatst voor de verwarming van de hele kantine. En we gaan naar ingang, oftewel wie nog enkel glas bij de ingang van het sport, of van de kantine, sorry. En daar hebben we nu ook dubbelglas en kunststof casino geplaatst. Ek binnen alle lampen vervangen. Om het wedstrijdveld en om onze trainingsveld, daar hebben we inderdaad overal LED tapast. Prachtig mooi natuurlijk, volle miljard, hartstikke mooi. En we hebben LED-verlichting in de hele kantine nog dienen. Ook voor de verduurzaming en te zorgen dat we zo weinig mogelijk energie verbruiken. Safie Wilien is de vereniging begonnen met het dwarzen en meisje terug het onlezen van zinnenpanelen. Hier terug binnen de vervolgplannen ontstaan. Al die dingen hebben wij opschreven en een mooi plan van maken. Dat hebben wij onderbinden onder de provincie en de gemeente Noord-Friesland en de BOSA. En dat plan is eigenlijk volledig, zeg maar steeds, goedkeurd. Dus we hebben van alle instanties de volledige subsidies gekregen. VV Wadi is met alle verdwarsing heel klaar voor de toekomst. Wij kunnen jaren vooruit met deze accommodatie. En dat is prachtig. Het is net alleen voor de voetbalvereniging, uiteraard ook voor de keersvereniging die ook op het sportcomplex aanwezig is.